We zijn hier vandaag op de taaldag bij Fontys. Cubus is er ook altijd bij betrokken geweest. En dit jaar is het echt een taaldag XL, omdat het onderdeel maakt van het leesoffensief, dat het Limburg ook echt noodzakelijk is. En de centrale boodschap van het leesoffensief is: doe mee in het Limburgs kwartiertje en maak het verschil met 15 minuten lezen de klas. Ik heb ze willen meegeven hoe beperkend onze leesmethodes zijn. En van arme taal leer je geen taal. Terwijl juist school een kans zou moeten zijn voor kinderen om daar wel rijke taal tegen te komen. Zeker als ze dat thuis niet tegenkomen. Sinds 2 jaar zijn we op school heel veel bezig met leesbevordering. En omdat ik dat heel belangrijk vind en ook veel in mijn lessen gebruik bij Engels, zijn dit soort dagen wel heel erg interessant. En natuurlijk is het grote doel om iedereen aan het lezen te krijgen, dus ook mijn collega's die geschiedenis geven of wiskunde, om die ook zover te krijgen om te gaan lezen met de leerlingen. En ik hoop dat dat Limburgs kwartiertje die docenten ook aanzet om hun collega's op school mee te pakken die andere vakken doseren. Want als we iedere dag uit een topkinderboek voorlezen, dat past bij een wereldoriëntatiethema waar we mee bezig zijn, dan geven we kinderen heel veel rijke taal mee. En dan gaan ze ontzettend groeien in woordenschat en in begrijpend lezen. En ondanks de, of je nou docent biologie of Engels of wiskunde of weet ik wat bent, en dat geldt net zo goed voor leerlingen, het met elkaar in gesprek komen. Dus, en lezen kan daar enorm bij helpen. En heel veel lezen gaat natuurlijk pas gebeuren als er ook een stuk leesplezier is. Ja, ik probeer in privé-tijd, ik ben nu de laatste tijd wel wat meer boeken op aan het pakken, ook omdat ik de kinderen goede voorbeelden geef met lezen natuurlijk. Want kinderen die willen ook weten waarom moet ik lezen. En als ze zien, oh de meester leest ook, dan worden ze ook meer aangetrokken om boeken te gaan lezen. En dan heb je ook nog de kans dat ze thuis ook wat meer aan het lezen aan bod gaat komen. Ik ben zojuist nog naar de workshop hier geweest voor werken met non-fictieboeken. Heel interessant, ja, leuk om te doen. Ik had net een workshop van Linda Akkermans en dat was een hele interessante. En die kan ook workshops geven op school, dus dat is misschien nog wel iets om te overwegen om bij ons op school binnen te halen. Om zo ook de collega's erbij te krijgen. Ik ben benieuwd of ik het kan toepassen dan inderdaad als ik ga werken met de kinderen in de schoolbibliotheek. Ik vind dat zo'n dag zoals vandaag georganiseerd wordt, vind ik heel waardevol. En ik hoop hier ideeën op te doen die ik ook weer aan mijn collega's terug kan geven. En ook dat veel lezen en veel over taal hebben met de kinderen, dat heel veel positieve effecten heeft op veel domeinen die binnen taal eigenlijk heel erg belangrijk zijn. Dat zijn wel echt dingen die ik in de dagelijkse praktijk eigenlijk morgen al terug kan laten komen. En dat is eigenlijk een reden dat ik hier naartoe ben gekomen. Dus voor mij was het in ieder geval een hele waardevolle dag. Ik hoop dat het volgend jaar weer op deze manier wordt georganiseerd, want een heel erg goed initiatief.